DNA certainly can be a very powerful tool in a criminal investigation, but it really needs to be borne in mind that the presence of a DNA profile doesn't necessarily say anything about the time frame or the circumstances under which that DNA arrived at that particular location. Voor Ernst Lauwers speelde DNA-bewijs een doorslaggevende rol bij zijn veroordeling. Het gerechtshof in Den Bosch ging er in zijn oordeel van uit dat het DNA-materiaal van Lauwers dat op de blouse van de weduwe is gevonden afkomstig is van huidcellen die daar terecht zijn gekomen door geweldshandelingen. It would be horribly inappropriate to suggest that that is the most likely hypothesis, right? And there's a large number of alternative hypotheses that should also be considered at the same time. Want volgens Krane is de wetenschap nog niet zo ver dat met zekerheid kan worden vastgesteld waar gevonden DNA-materiaal vandaan komt. The current DNA testing methodology is completely silent on the tissue source of the DNA. The tests that are done simply say what DNA is present, and they cannot speak at all to what sort of tissue gave rise to that DNA profile. They're completely incapable of distinguishing between DNA that arises from blood as opposed to DNA that arises from saliva or semen or skin or any other biological source that you might think of. Volgens Krane is het bijzonder moeilijk om door middel van huidcontact voldoende cellen achter te laten om een goed DNA-profiel te kunnen maken. Zelfs op een wurgkoord waar met grote kracht aan is getrokken, blijven doorgaans te weinig cellen achter voor een DNA-profiel. You know, I am aware of some instances where in a strangulation cord a DNA profile can be generated, but I would say that that was an unusual circumstance. It would be more likely to not be able to get a DNA profile with conventional tests. Dat roept de vraag op hoe het DNA van Lauwers ook op de blouse van de weduwe terecht kan zijn gekomen. I think an amount of saliva that is too small to be seen with the naked eye could deliver that quantity of material. A cough, a kiss, all could very easily deliver that quantity of material without anybody thinking that anything unusual had happened. Ernst Lauwers verklaarde in zijn verhoor dat hij op de ochtend van de moord bij de weduwe is geweest. Haar schoonmaakster bevestigt dit tijdens de behandeling van de zaak in Den Bosch. Op de kraag van de blouse van de weduwe wordt een druppel bloed aangetroffen. Onderzoek van het NFI wijst uit dat op de plek van de bloedvlek DNA van Lauwers aanwezig is. Het Hof concludeert dat het bloed afkomstig moet zijn van Lauwers. Maar volgens DNA-expert Krane is die conclusie voorbarig. What needs to be considered, at least, is the possibility that a DNA profile was generated from something such as the defendant's saliva, but that it seemed as if it came from blood, because even though there was saliva present, the blood from the victim was on top of it. It would be very important to bear in mind that that is a very real possibility. So it might be that in this case, the blood is from the victim and the saliva is from Mr. Lauwers. Certainly. There's an indication of blood and there's an indication of the defendant's DNA. And, you know, it would be inappropriate to say that the DNA came from blood. Conclusie van deze meneer Krane: die DNA-sporen hoeven dus niet veroorzaakt te zijn door een delict. Justitie zegt van wel. Meneer Van Koppen, hoe overtuigend is het verhaal van deze Dan Krane? Wat deze meneer vertelt is absoluut flauwekul. Flauwekul? Ja. Afgezien van de vraag van jullie voeren een Amerikaan op. Als je voor kennis over DNA wil zijn, moet je niet naar de Verenigde Staten gaan. Zeker niet naar de Verenigde Staten. Naar Engeland. En eerder naar Nederland dan naar de Verenigde Staten. Maar dat terzijde. Oké, maar wat is hier flauwekul aan? Deze man die levert commentaar op een zaak waar hij het dossier niet van kent. Maar goed, hij zegt ook in zijn algemeenheid hoe DNA-sporen op zijn blouse terecht kunnen komen. Hij houdt een algemeen verhaal wat in de Verenigde Staten netjes gestaakt. Meneer kent de zaak niet. En dan kan je wel zeggen, dan moet je laat de een zaak commentaar kennen om wetenschappelijke kennis te hebben. Nee, kijk, hij debuteert een aantal algemeenheden dat je aan het DNA niet kan zien of je huidcellen hebt of bloed. Dat weet ik zelfs. Ja. Daar gaat het niet om. Het gaat erom wat betekent
wat we gevonden hebben op deze blouse in deze zaak. Ja. En omdat hij geen kennis heeft van de zaak... en nog geen kennis heeft van de methodes die in Nederland en Engeland gebruikt worden... is dit vrij en NFI met de blouse van de weduwe zijn omgegaan. A bloodstain here, for instance, could very easily have transferred over sufficient material for a DNA profile to be generated from this region, even though the blood was originally deposited here and was only later, long after the crime occurred, transferred to here. If the storing of the article of clothing is not very carefully done, that type of transfer is actually not unusual. It is actually the expectation. Well, here I think we see something quite remarkable. In my hand, I'm holding a photograph that was taken of this article of clothing when it was found at the crime scene. And here we see a photograph once it's being examined within the laboratory. And there's strikingly obvious differences between what we see within the laboratory and what was actually discovered at the crime scene. Large stains. This one, for instance, that there's no indication of whatsoever in the original photograph. That tells us that whatever information we get from this article of clothing, once it's being tested within the laboratory, is not necessarily, and in fact, I think reasonable to say, not expected to be the same as whatever it was that was deposited during the commission of the crime. Meneer Van Koppen, als je deze Dan Krane nu bij die foto ziet staan... is dat verhaal dan wat u betreft ook overtuigender dan het voorgaande? Je moet hier 3 vragen uit elkaar halen. Vraag 1 is, was het verstandig om met deze blouse DNA-onderzoek te doen? En dat moet je eigenlijk alleen maar doen als je zeker weet waar die blouse is geweest... wat er met die blouse ondertussen gebeurd is. En dat is bij deze blouse heel duidelijk, want die is uiteindelijk gevonden op de zolder van een garage van het politiebureau in Deventer. En waar alle andere spullen... De bloedvlekken. De tweede belangrijke vraag is, ga je kijken naar de verdeling van de DNA op die blouse... en op welke plek je precies DNA vindt. En daar heeft hij, denk ik, voor een groot deel gelijk in. Er is heel weinig onderzoek op grond waarvan je kan zeggen van... zo'n vlekje betekent dat er deze handeling door de dader verricht is. Maar er zitten vlekken op die blouse die op de foto op de plaats delict niet zichtbaar zijn. Maar de derde vraag is, en daar draait het natuurlijk uiteindelijk om... er zit wel DNA van Lauwers op die blouse. En het is wel belangrijk om te weten... en erachter te komen, hoe is dat DNA er gekomen? Ja.